de plaatjes en zelf het lezen. En wat voor boeken vind je zo leuk? Boeken met techniek. Een gloednije huiskamerbibliotheek in Holwert. Troch extra rijksgilden kan de bibliotheek ook in Lietsere dorpskernen weer een plak aanbieden. We willen heel graag eigenlijk voor alle inwoners in Holwert wat betekenen. Dus we hebben een collectie, er is een krantje, er is gelegenheid om hier de krant gewoon te lezen. We hebben boeken die geleend kunnen worden, maar wat het allerbelangrijkste is dat we ook een stukje dienstverlening gaan doen voor de inwoners. En dienstverlening, daar bedoel ik mee dat we mensen kunnen ondersteunen als ze moeite hebben met digitale zaken. Buurman en buurman iepenen together met de directrices de huiskamer. De bibliotheek is geopend. De band van de basisschool hebben haar een week lang dwaande houden met het lezen en dat bracht een soort nieuwe inzichten. Ik vind dagen altijd wel leuk, dat ik in mijn holle zitten en zo. Bij tekeningetjes. Maar wat vind je van lezen? Nou, ik vind lezen wel leuk. Wat maakt het lezen leuk? Nou, echt gewoon de boeken zelf. Bijvoorbeeld sommige heel volle plaatjes, dat is wel leuk. Maar ook de verhalen erin. Ik was heel rustig. Van? Van het lezen van de leuke verhalen. Grappig soms. Soms een beetje spannend. Smaakt dit nou naar meer? Dat is meer lezen gist, omdat het nou voornamelijk dat je er bijvoorbeeld wel rustig van wist. Ja, ik denk dat ik het nou wel meer goed doe. Hast je ook wel eens een Fries boek lezen, of dat dan nooit? Ja, ik had dus heel veel Friese boeken staan. En ja, ik vind het gewoon heel erg leuk om te lezen in orentaal. Aan de eind van de Bennenboekenwieken, met het thema Bij mij thuis, wie het dus grut feest in het dorp. Want de opening van de huiskamerbibliotheek waard keppelen aan een iepenmidje van het MFA. De directrice van de basisscholen zocht een soort kansen in keppeling met de biep. Wat mij betreft gaat het om een stukje ontmoeting. Ik zei ze altijd van hoe mooi zou het wezen als iemand die zich thuis alleenig voelt, hier op school komt om eerst voor haar of hemzelf om een boek te lezen en dat wij in contact komen en dat diegene zei van ja, maar ik wil elke dag mijn groepje bij voorlezen. Nou ja, die ondersteuning in wij natuurlijk wel broeken. Dan is die persoon minder eenzaam en hebben wij extra leesondersteuning voor USB. Dus daar zit ook een stukje meerwaarde kinderen in zitten. Dus waar is je thuis? Dat ben echt een heel soort. Er ben echt een heel soort mensen, een heel soort vereniging, Holwert leeft.